Het Westland, de tuin van Nederland, is beroemd door zijn groente en fruit. Het grootste deel van de in Nederland gekweekte druiven komt hier vandaan. In de verwarmde kassen groeien de sappige vruchten in dikke trossen. Zij zijn de parels van de Westlandse tuinbouw. De druivencultuur heeft dankzij vooral ook het wetenschappelijk onderzoek een grote vlucht genomen. En de kwaliteit en het suikergehalte zijn steeds verder opgevoerd. Honderdduizenden kilo's druiven worden jaarlijks op de veilingen verhandeld. Ongeveer de helft daarvan gaat naar het buitenland. Dit jaar heeft het Westland voor het eerst met zijn druiven aan de weg getimmerd. De kwekers hebben een feest georganiseerd met een grote optocht en een dochter van een hunner tot druivenkoningin gekozen. We kenden al kersenfeesten en oogstfeesten. En nu hebben we dan ook een druivenfeest gehad. Het Westland heeft daarmee gedaan wat